De All-Stars van FC Utrecht spelen een toernooi bij Sterrenwijk. Maar wat zijn de All-Stars eigenlijk? Oud-ondieper John van der Boogaard vertelt mij net. De All-Stars zijn mannen op leeftijd, minimaal 60 plus. Die in de veronderstelling waren 60 plus, dus ja, er is niks meer voor mij. En wij hebben dus middels KNVB het walking voetbal in leven geroepen. Utrecht is daar gelijk in meegegaan. En nu is er een moment dat mensen ook op 60 plus kunnen voetballen. Aangepast dan wel, het walking voetbal dus. Dus niet meer hardlopen, niet meer koppen, geen fysiek geweld, maar gewoon verbindend voetballen. Wat is er zo leuk aan om voor de All-Stars van FC Utrecht te spelen? Utrecht is jochies onder elkaar. 80-90% komt uit Hachi Utrecht. En de humor en de verbondenheid, de herkenbaarheid, dat is prachtig. We zijn met een groep van 30 man en we zijn ook echt een team. Dus eigenlijk is er niemand die daar boven stijgt of aparte dingen doet, daar ben ik in die een van. Dus dat doen we gewoon allemaal met z'n allen. Waarom is het zo belangrijk dat er zo'n All-Stars team is? Omdat mensen niet moeten denken, nou heb ik een bepaalde leeftijd, nou ben ik klaar, daar ben ik uitgeschakeld, hoort er niet meer bij. Nee, kom op, achter die vergramis vandaan. Ga sporten, ga de buitenlucht in, doe iets met je lichaam en wees verbindend. Ga kletsen met elkaar, help elkaar, lach met elkaar. Ik heb altijd gevoetbald vanaf de jeugd, Hercules, een jaar of 36. Tussendoor 6 jaar Victoria en toen weer terug naar Hercules. En 9 jaar geleden FC Utrecht. Hoe ben jij erbij betrokken geraakt? Ja, dat is heel iets anders. Ik raakte gepensioneerd. Nou, toen via contacten kwam ik bij FC Utrecht terecht. Daar heb ik eerst 5 jaar adviseur ben ik er geweest voor de facilitaire dienst. En toen had ik het wel een beetje gezien. En toen ben ik gevraagd door maatschappelijk om mede de All-Stars op te zetten voor FC Utrecht. Dat heb ik gedaan, beleidsplan gemaakt, gestart en we zijn nu 7-8 jaar bezig. Wat vind je het allerleukste om bij de All-Stars te spelen? Een beetje van achteruit en lekker over de helft, lekker scoren en dat soort dingen. En in teambelang voetballen. En kan iedereen nou All-Stars dit worden? In principe wel, als ze weten welke kleur ze moeten spelen. En als ze maatschappelijk betrokken zijn. En natuurlijk ook fysiek wel in orde zijn. Het moet niet zo zijn dat je als je 2 keer de cornervlag omgaat, dat het klaar is. Maar dat moet echt wel, het vraagt wel wat, dat wel. Hoe lang speel jij al voor de All-Stars? Voor FC Utrecht All-Stars 9 jaar. Volgend seizoen gaan we 10 jaar in. Natuurlijk, de gemiddelde leeftijd is boven de 70. Dus ik ben dan een jonge vent van 68. Dus, maar natuurlijk, de jaren beginnen te tellen. Maar zolang het kan, blijven doen. En waarom is het zo belangrijk dat je dit kan blijven doen? Ja, het is natuurlijk de sociale component. Je bent altijd in beweging. Verbondenheid. Je doet weer nieuwe vrienden en kennissen op. Dat is gewoon erg leuk, ook met tegenstanders. Dat is prachtig. Ze krijgen koffie en meestal zit er een koek of gebak bij. Want als iemand jarig is, verplicht zingen en klaar. En dan is het dolle, lachen, serieus gesprekje even doen. We gaan dit en we gaan dat doen. De trainer zegt wat. En dan gaan ze eerst een paar oefeningen doen. Warming up. En dan gaan ze lekker een partijtje doen met elkaar. Ik moet ook zeggen, het wordt ontzettend goed gefaciliteerd voor Utrecht. Hè. We hebben kleding, we hebben in die trainingspark, die hoedshirtjes. Kortom, we worden echt wel verwend. Zitten daar ook dames bij? Nee, hebben we geprobeerd. Een paar keer geprobeerd en het is niet echt gelukt. Wat heb ik met Ondi? Mijn hele familie komt er vandaan. De familie Vlucht, de familie Bus, de familie Boogaard. Mijn ouders komen er vandaan, opa en oma erom vandaan. Een fantastische volkswijk die wel eens verkeerd afgeschilderd wordt, maar het is een echte Utrechtse wijk. Hoe lang ben je dan nog van plan om door te blijven gaan? Als het aan mij ligt nog 15 jaar.